op naar een nieuw seizoen. Welkom bij Nationale Opera en Ballet. Ja, de Nationale Opera en het Nationale Ballet hebben weer een heel bijzonder nieuw seizoen op stapel staan. Maar liefst 15 verschillende operaproducties, 12 verschillende dansproducties. Meer dan genoeg om naar uit te kijken. En dat doen we graag en dat doen we samen met Sophie de Lint, sinds 2018 directeur van de Nationale Opera. En met Ted Brandsen, alweer bijna 20 jaar aan het Nationale Ballet verbonden als artistiek directeur. Lorenzo Viotti, de nieuwe chef-dirigent van het Nederlands Philharmonisch Orkest en de Nationale Opera, die vertelt over zijn nieuwe producties. We praten met operettenliefhebber, tevens slimste mens, Steve de Jong. En met Rosemary Joshua, hoofd van de Nationale Opera Studio. Maar ook met Ernst Meisner, artistiek coördinator van de Junior Company van het Nationaal Ballet. En danseres en choreografe Milena Sidorova. En we hebben straks ook nog een mooi muzikaal optreden in petto. Welkom Sophie, welkom Ted. Fijn dat jullie er zijn. We hebben afgesproken, wij praten in het Nederlands en jij praat in het Engels of een andere taal die je graag wil. En dan kijken we hoe het gaat. Ja, want jij bent 4 jaar nu in Amsterdam. 3 jaar en een half. 3 jaar en een half, neem me niet kwalijk. Ja. Hoe gaat het met de inburgering? Goed, denk ik. Nu ga ik naar Engels. Well, 3 years and a half. Actually, I think it's what you need to get a better understanding of a culture, the Dutch culture. And I feel now at home. I feel good. I feel good. I have fantastic colleagues with me. Ted, Steen, our general director. And I feel we can go far with our mission, so it's good. En die Dutch culture, waar heb je het meest aan moeten wennen hier? I come from Switzerland. I thought first it's quite a similar culture, I have to say. 2 small countries, 2 small powerful countries in Europe, in the world. I think it's through the history also of the countries that the culture is very different. Great cheese. Maybe just this horizontal way of governing in the Netherlands is very different than Switzerland. Switzerland is more vertical. I'm sure you will recognize it, Ted. You have to get used to it, how it works, how you bring everybody with you. It's not that there is no hierarchy at all. That would be a lie. But you really have to find a way to bring everybody with you. And I like it very much. Sounds good. Het zijn verwarrende tijden waar we nu in leven. Dus laten we daar heel even bij stilstaan. Oekraïne, de Russen. Hoe ervaren jullie dat in het huis? Er is echt natuurlijk een hele crisissfeer af en toe. We hebben dansers uit de Oekraïne, we hebben Russische dansers. Die zijn allemaal bevriend met elkaar, dus onderling is dat geen probleem. Maar we hebben wel dansers die familie hebben, die in schuilkelders zitten, of die het land uitgevlucht zijn, of die onderweg zijn. We hebben zangers die zitten met familie in bedreigde gebieden. Opeens is die oorlog heel dichtbij gekomen. Dus een van de Oekraïense meisjes zei van, ik vroeg vandaag hoe gaat het ermee? Ze zei, I can't even talk. No, I can imagine. Maar het is te veel, omdat je moet ook proberen op een bepaalde manier door te gaan. En wat helpt voor hun, is doorgaan met wat wij doen. Kunst maken, iets moois maken. Het tegengestelde van wat er daar gebeurt, waar alles wordt afgebroken en kapot gemaakt. Wij creëren, we maken iets moois, we maken iets wat voor iedereen is. We delen dat met elkaar. We gaan een nieuw seizoen tegemoet. Een seizoen vol nieuwe producties, een paar klassieke hernemingen. Mooie samenwerkingen tussen opera en ballet. En Sophie, om met jou te beginnen. Hoe maak je een goede mix tussen oud en nieuw? Hè? Want sommige opera's die jullie spelen, die zijn 300 jaar oud. En sommige zijn bij wijze van spreken gisteren geschreven. And some even more than 400 years old. We have very big seasons at Dutch National Opera. You mentioned 15 opera productions. The reason we do this is because we want to offer the big mix of projects. What we are looking for is the balance between the famous titles of the grand repertoire
and new works. I think it's very important. What we've learned in the crisis also, I learned for myself in the programming, opera normally you plan it 3 to 5 years in advance for an international company to get the artist you want from all over the world. You want the best. You have to book them in advance. This is beautiful, but sometimes a project you have planned 5 years in advance maybe is not relevant anymore. You would like to have some space for projects that you feel urgently, or stories that you feel should urgently be shared, on a stage. So we went from long-term programming to a mix of short-term and long-term programming. And if, for instance, we look at next season, we have the great classics. And next to the great classics, we want to bring some stories that we feel urgent to share right now. And what is an example of this short-term programming? Well, if we look at the programming of the autumn, we have a project that we planned, let me think, actually a few months ago for next season. Okay. In the autumn, we planned it. It's the Opera Blue by Tazewell Thompson and Janine Tezery. And the Opera Blue, it's an American opera written by an African-American artist, Tazewell Thompson, coming from Harlem. And for him, it was urgent to tackle the issue of police violence, his own experience of the Black community, to tackle the question between a father and son relationship, a man in blue, so a police officer, and his son, who really represents the new generation and wants to fight against injustice. So he's an activist. It's quite a dramatic story. It's very relevant. It's been highly praised in America, best new opera in America. And the New York Times said it's one of the most elegant librettos and refined librettos you can find. So I'm really excited to share it with the Dutch audiences. Klinkt goed. Ja, ga ik het ook aan jou vragen. Ik heb gekeken naar het nieuwe seizoen. Ja. Ik wil alles zien, Ted. Ga jij nou eens zeggen welke ik per se moet zien? Nou, je moet inderdaad alles zien. Dus je moet gewoon een seizoensabonnement kopen en naar alle voorstellingen komen. Nee, ik denk dat we een heel rijk seizoen hebben. Ons repertoire is natuurlijk heel breed. Van de grote klassiekers, het beste uit het wereldrepertoire en nieuwe creaties. Wat moet je nou speciaal zien? Nou, het eerste programma, dat moet je sowieso niet missen. Want daar is een wereldpremière van Milena Siderova, die ik echt een van de meest veelbelovende jonge choreografen vind die ik in de wereld zie. Daarnaast hebben we daar een uitgestelde première, een Nederlandse première van Eugen, een stuk van Wayne McGregor. Een werk van Christopher Wheeldon, een van de grote choreografen van dit moment. En ik maak daar zelf ook nog een nieuw stuk bij. Ik wou net zeggen, er is nog iemand die erbij hoort. Ik doe ook af en toe nog wat. Ja. Dus dat is wel een programma met makers van hier en makers van buiten. Want dat is denk ik voor het seizoen als geheel wel anders dan de afgelopen grote namen die we al kennen. Grote namen van buiten. Ja. De grootste choreografen die op dit moment bezig zijn. Christopher Wheeldon, Wayne McGregor. Ja. Later in het seizoen een heel Foresight-programma voor het eerst bij ons. Een speciaal programma ook, hè? Een held, ja. In het Holland Festival juni 2023. Ja. Hey, ik ben echt fan van het Opera Forward Festival. Komend jaar zag ik dat er een opera komt over Josephine Baker. Yes. Beroemde danseres. So actually, even if you just look at the festival, we want this balance, long-term programming, short-term programming, I insist on it. And Perle Noire, Meditations for Josephine Baker, is also a show we programmed quite short-term with Julia Bullock. Julia Bullock is almost a signature artist of Dutch National Opera, an ambassador of what we want to achieve. She has won the award of Agent of Change in America. She's an extremely engaged artist. And she has been working on, let's say, delving into Josephine Baker's life forever. So, she started a very long time ago. And Peter Sellers one day said, wait a second, if you really want to dig into Josephine's life, let's look at what is behind, what was her life? She was this superstar artist, an ambassador for freedom, an icon for freedom. But what they did, Julia Bullock, together with Tyson Sori, a wonderful musician from New York, actually lives in Philadelphia now. He's a jazz musician and classical music composer, becoming one of really the most inspirational artists in America right now. They decided to compose music on the text of a wonderful American poet called Claudia Rankine.
and really show what is on the other side of the facade. You know, what were the struggles of Josephine Baker to try to gain this freedom in her life. I think it will be a very touching show and bring us also further in the Netherlands with the colonial history of the country. So we will certainly have an interesting debate around it. And Peter Sellers, of course. Yeah, Peter Sellers has a good reason to bring it to the Netherlands, this show, yes. This is very much into the spirit of the festival. And next to this project, we have another project that is extremely dear to my heart, and that's a project that I started to work on 5 years ago. It's Animal Farm. It's going to be a world premiere by Alexander Raskatov, who did The Dog's Heart. I don't know when it was Dog's Heart, but maybe 7 years ago. Met de hond die het podium ging. Die meme-spelers. Fantastic Russian composer living in Paris. And, Zien we dan nu een hele boerderij voorbij trekken? I must tell you, I don't know yet because I did not have the presentation of the production, but on the 27th of February, the whole team, also with my colleagues from Vienna and Palermo, because we co-create the show, we went to Paris, and Alexander Raskatov and his wife, they presented the whole opera at the piano, and she sang all the roles, which is crazy because indeed it's a whole boerderij. So she goes from the raven to the horse to the pig to everything you can think of, and I think it will be unbelievable. And we had this presentation 3 days after the war broke out in Ukraine, so it was very emotional also. And I cannot think of a more topical opera than, Animal Farm. What's the big sentence? All animals are equal, some more than others. Ja. Een mooie mix dus van lange termijn planning en korte termijn planning. En ook nog een spannende samenwerking. En die draait om deze overbekende muziek. Dat is kippenvel, ook als je het gewoon uit de speaker hoort, laat staan met een heel orkest. Het Requiem van Verdi. Ja. Wat is dat? Want dat wordt een samenwerking, dat wordt ballet, dat wordt opera. Het is een samenwerking. En dat is eigenlijk toen Sophie en ik elkaar ontmoetten, hebben we meteen gezegd, of Sophie kwam van, ik wil samenwerkingen doen. En toen hebben we meteen over een aantal projecten gehad. En dit is een van de dingen die heel dicht bij het hart van Sophie zijn. Het Verdi Requiem wat gemaakt is in Zurich door choreograaf Christian Spoek voor het koor van het Zurich Opera en het hele Zurich Ballet. En het is dus een grootschalige productie. Ik geloof dat er 40 dansers in zitten, een groot koor, 4 solisten. 100 singer choir. Zo. Oké, dat wordt dus wel druk op het toneel. Was dat overlegd al? Dat had ik niet zo. Didn't know. Nou, ik wist wel dat er veel waren. Maar ik heb de productie gezien in Zurich. En dat is een veel kleiner theater. Dus dat past bij ons absoluut. Ja, breedste van Europa. Het is een prachtige voorstelling. En een voorstelling waarin, omdat het door een choreograaf gemaakt is, dans, muziek, de zang en de balletdansers elkaar echt versterken en ook ruimte kunnen geven. Ik vind dat een heel Dus we noemen het niet meer een opera? If I may share something interesting, is Christian Spook, he's a choreographer, but he has also directed quite a lot of operas. And what was so special in Zurich when we did it, it's how he could bring all the dancers and all the singers, the 4 soloists, the superstars, and the whole chorus together. It changed the atmosphere and the working atmosphere in the company, and that's why I also really wanted to do it. And we're going to have a fantastic conductor on it, Eun Sung Kim. She's going to conduct for the first time in the Netherlands with the Rotterdam Philharmonic Orchestra. So I think we have a really exciting role. But the dancers are going to sing? Nee, de dansers dansen en de zangers zingen. De zingers zangen. Okay. Ja. En over dirigenten gesproken die dirigeren. Sinds vorig jaar heeft de Nationale Opera een nieuwe maestro in huis, Lorenzo Viotti. Hij is ook tevens de chef van het Nederlands Philharmonisch Orkest, het fantastische huisorkest van de Nationale Opera. En hij brengt een heel nieuw elan mee naar binnen. Hij is ontzettend druk met repetities, dus we hebben hem even in zijn pauze bevraagd over zijn plannen voor het nieuwe seizoen. Lorenzo, thank you for being with us. This upcoming season will be your second as maestro of Dutch National Opera. There will be lots to look forward to because you will conduct 3 very diverse productions. Let's start with Giacomo Puccini's Turandot. Why do you
think that everyone should see a Puccini opera, and could you explain this to someone who is not a regular visitor? I will try. I think people fall in love very quickly with Puccini, not because it's only thought as a sentimental music, but because Puccini writes about you and me. He writes about the life of everyone. He doesn't write about castle, about gods and queens and etc. etc. Even Turandot, it can be your story, it can be my story, it can be the story of any society. So everyone can identify himself, herself, without having any knowledge, you know. And that's why I think people should come and should listen and should see and feel the work of Puccini, which is, for me, one of the greatest master of opera history, really, really. And I heard that there's a completely new audience coming to your concert at the Concertgebouw. Do you also expect them to visit the opera? Well, I think they're already coming to the opera. When I remember last September with Haydn, Mass in Tempore Belli, we had a lot of new faces, I think, in the opera. So of course, you know, I don't divide both institutions, and I think our public with the Netherlands Philharmonic is the future public also of the opera, and the public of the opera will be the future public of the Netherlands Philharmonic. So I think really soon we will be just all the time sold out, so we need to find maybe more concerts to please everyone, you know what I mean? You will also conduct an opera by Richard Strauss, Der Rosenkavalier. The orchestra is very familiar with his repertoire, but it's your first Strauss opera. Does that make you nervous at all? Absolutely not. No. I'm very, you know, especially I'm very curious when I hear that's the speciality of the orchestra. So I'm very curious to hear how they play this music. I've conducted a lot of Strauss, but never an opera of Strauss. And I know very well the director. I'm very happy to do this production, which is very active, very full of theater inside, which is very important, I think, for this composition. And I've never stressed before any any performance or show or opera or concert, because it's just, I'm curious to, you know, to work with my team on something new, to discover their language, to discover their past about the sound, about the story, about anything. And from that, you know, I adapt my vision to their, let's say, tradition, and I try to make the best out of it. We'll talk about something new. The third project, Operettaland, is also a new concept. When I think of operetta, I think of waltz. Is it difficult to conduct waltzes? Very difficult. It's the most difficult thing, because you have nothing to conduct. You have one movement and you have 3 beats inside, which are not equally respected, or the values of each beat are not the same. It's not a 1, 2, 3, 1. It can be a 1, 2, 3, or a 1, 2, 3, 1. And you have to show that in one movement. So it's a very... You need to master the art of rubato if you want to conduct operette. That's why it's, I think, the most difficult thing to conduct. It's much more difficult to conduct an operette than to conduct Tosca or Turandot. Even though in Puccini, rubato is also a very, very specific thing. But it's like, I think, a good comedian, a very good comedian, to make people laugh is the most difficult art. It's much easier to make people cry, in a way. But to make people laugh for like 1.5 hours, you need to master so many things. Operette is the laughing part of opera, but it's also very sentimental, very emotional, very passionate. So it's everything together, but at the end it's about joy, it's about the momentum, it's about the, you know, you are always on your chair like that, but you have also a moment very tender and very sensual. But I think
we should play much more operette in a season, because it's like a medication. It gives us, you know, opera is very serious all the time. It's about death, jealousy, and operette is, you know. Yeah, but you also have comic operas. So what is the difference between a comic opera and an operetta? And why do you specifically love operetta so much? Opera comique is something, doesn't mean it's funny. Operette is making serious theme unserious, you know? So, big palace, king and queens, but it's a little bit the caricatura of it. But to make a good caricatura, you need to be super refined. It's never vulgar. If it starts to be vulgar, then it's really not the right way to do it. And I don't know, I think sometimes we miss a lot the smile and the laugh in my world. And operette is also, for the musician, I always ask them, play a little bit unserious, you know, conservatory, bow tie, every perfect. No, sometimes it has to be a bit dirty. It has to be unequal, not beautiful, the sound. Yeah, they want that, and especially, you know, it comes from Vienna, from the waltz. Well, if you have a dancer waltz, it's never the same. It depends with who are you dancing the waltz. It depends. So maybe your partner is maybe a bit tired, so you have to hold them a bit more, and then it gets very faster, and you have to follow the movement of the dress. So there's so many layers of colors of love in operette. This is, for me, I love it. I'm very much looking forward to it. Me Thank too. you for your time. Thank you. We blijven even bij de nieuwe productie Operetta Land. De Nationale Opera heeft namelijk een nieuwe ster aan het operettenfirmament aan weten te trekken. Steve de Jong. Hij is theatermaker, hij is liedjesschrijver, beeldend kunstenaar en een groot liefhebber van operetten. Hij maakt geweldig eigen decors en dat doet hij met ingenieuze kartonnen theaterconstructies. Hij zat zo boerdevol muziek. Hij zong voor groot en klein publiek. Hij maakte blij, melancholiek, de troubadour. The hills are alive with the sound of music. You want to do it again, don't you? Ja, dat kan meer met karton. Fijn dat je er bent, Steve de Jong. Ga je dit ook bij Operetta Land doen? Dat is wel de bedoeling, ja. Dit, maar dan op het grote toneel van Nationale Opera en Ballet. Dus Hoeveel kilo karton heb je al besteld? nou, ik denk dat er wel een paar vrachtwagentjes moeten komen, ja. Ben je al aan het knippen, plakken of doe je dat dan eerst klein voordat je in het groot gaat? Ja, ik maak het meestal eerst klein, of ik begin klein. En als ik dan weet wat ik wil, dan ga ik het in het groot doen. Omdat ik kan al die systeempjes niet helemaal van tevoren uitdenken. Ik moet het aldoende maken. Vaak is het ook pas het tweede pak dat het werkt. Of dan heb ik toch een grote fout gemaakt. Maar ik moet het eigenlijk al alles in één keer maken. Anders, ik kan het niet allemaal van tevoren bedenken. Hey, operette is een beetje jouw signature-stijl. Hoe ben je in die wereld van de operette terechtgekomen? Ik heb operetten letterlijk leren kennen door grammofoonplaten die van mijn grootouders geweest waren. De eerste die ik opzette, ik had ze in mijn bezit al een tijdje en ik had ze geërfd. En ik vond vooral de voorkanten eigenlijk wel grappig. Want die Reader's Digest. Ja, van die beetje toch een beetje jaren 70-achtige poses. En van je hebt die beelden wel enorme kostuums en in romantisch bij een rozenstruik. En ik keek er een beetje met campgevoelens naar, laat ik het zo maar zeggen. Tot ik dus zo'n plaat opzette. En het eerste wat ik hoorde was het Wolga-lied van Frans Lehaar. Nou, ik werd gewoon als door bliksem getroffen. Ik vond het zo prachtig mooi. Ik heb me in het genre verdiept. Ik ben ervan gaan houden en ik dacht, hier ga ik mijn leven aan wijden. Zo. Ja. Dat is nog wat, want je hebt ook... dat is een grote beslissing. Ja, toch? Je bent jong. Je hebt een achtergrond in de beeldende kunst. Je hebt theateropleiding ook gedaan. Ja. Waar heb je dat zingen opgepikt?
Nou, het is eigenlijk begonnen, dus ik kom inderdaad van de kunstacademie... dus ik maakte eigenlijk al dat soort uitvouwbare kartonnen constructies... maar meer als een soort installaties. Toen ontdekte ik operetten. En toen dacht ik, dat sluit zo aan bij mijn belevingswereld... bij mijn fantasiewereld. Ik moet dat combineren. Dus toen ben ik eigenlijk die installaties zijn vergroten. Daar ben ik tussen gaan staan en gewoon erbij gaan zingen. Ja, je moet soms het ook gewoon doen. En... ja, zo ben ik steeds verder gegaan en nu ben ik hier. Onverschrokken. Ja, er zijn natuurlijk ook mensen die jarenlange zangopleidingen doen. En jij denkt, nou, van achter mijn kartonnen kostuum zingt wel een potje mee. Ja, maar zo acteer ik ook. Kijk, het is heel fijn voor mij om achter een karton te staan. Want dan denk ik, nou, dan hoef ik, weet je, als ik alleen een arm uitsteek... dan hoef ik gelukkig, met de rest van mijn lichaam hoef ik dan niks. Dat vind ik zelf heel prettig. En qua zingen, kijk, voor mij gaat het allemaal over de fantasie. Ik ben geen operazanger, dat zou ik ook niet beweren... en er zijn mensen die het veel mooier kunnen zingen. Gelukkig, want daar kan ik dan ook van genieten. Maar je kan wel je liefde overbrengen voor iets... door het zelf te doen. En dan kan ik alleen maar dat... ja, dit is misschien niet helemaal hoe het echt hoort te klinken... maar en dan moet je nu eens horen. Nu komt er iemand die dat echt kan. Ik denk dat alleen maar helpt. Je gaat die liefde overbrengen samen met het Nationaal Jeugdorkest. Ja. Samen met Lorenzo Viotti als dirigent. Het is natuurlijk nog heel erg in de maak. Zeker. Jullie hebben ook nog eventjes. Wat kunnen we verwachten? In ieder geval heel veel vrolijkheid. Daar heb ik echt behoefte aan. Ik denk meer mensen met mij. Een uitbarsting van vrolijkheid, van creativiteit. Nou, dat zal je ook in die decorstukken en in het beeld terugzien. En vooral, de hele voorstelling zal gaan over de kracht van verzinnen. Dat je altijd, waar je ook bent ter wereld... kan je met je verzinsels er nog iets van maken. En voor mij is operette leent zich daar uitstekend voor. En daarbij natuurlijk prachtige muziek. Want Operettaland zal een mix worden van... uit allerlei windstreken. Operette is een heel breed genre natuurlijk. Dat is net zo breed als opera of musical. Dus er zal Offenbach in voorkomen, Johann Strauss... 20e eeuwse operetten. We gaan er één grote bonte mix van maken. We zijn heel benieuwd wat jullie nou allemaal gaan verzinnen... en wat ons daar te wachten staat op het podium. Operettaland dit najaar dus. Dankjewel, Steve Nieuw. Graag gedaan. Educatie, kansen voor jonge talentvolle makers en talentontwikkeling. Het gebeurt allemaal onder het dak van de Nationale Opera en Ballet. De Nationale Opera Studio biedt sinds 2018 jonge zangers en zangeressen een prachtige kans om zich te kunnen ontwikkelen onder de vleugels van Rosemarie Joshua. En bij het Nationaal Ballet is er sinds 2013 een bloeiende junior company, geleid door artistiek coördinator Ernst Meisner. En dan zeggen wij, de jeugd heeft de toekomst. Zo is het maar. Ja. Het Nationale Ballet heeft veel mogelijkheden voor jonge, talentvolle dansers. Mooi is dat jong en oud elkaar ontmoeten. Girls, you play it. Don't play it. Can you throw her beside? Don't play it. That is, you play. Don't play it. It's awful. Yeah? Don't play it at all. It just puts you aside. Ernst Meisner, een man met 3 petten heb ik gehoord. Vertel eens even wat die petten ook alweer zijn. 3 petten, ja. Artistiek coördinator van de Junior Company, die je al noemde. Daarnaast sinds een paar jaar nu ook artistiek leider van onze school, de Nationale Balletacademie. De kleintjes, hè? De superkleintjes. Ja, de beginners als ze een jaar of 10 zijn. Ja. En ik choreografeer. En je choreografeert. Ja. Zullen we het even over de Junior Company hebben? Leuk. Mag ik dat, ik ben een sportliefhebber... mag ik dat een beetje met de jeugdopleiding van Ajax vergelijken? Dat doe ik zelf ook wel eens, om het uit te leggen. Want ja, het gaat om hele jonge mensen die een geweldige opleiding hebben gevolgd... bij ons of internationaal. En aan het beginpunt staan van een carrière maken. En als je bij jullie komt, bij de Junior Company... heb je dan eigenlijk altijd kans om bij het Nationaal Ballet terecht te komen? Nou, heel veel zijn er doorgestroomd. En ik denk dat ook echt het succes heeft laten zien... de laatste 9 jaar dat we nu de Junior Company hebben. Als je nu kijkt naar het grote gezelschap... daar is zeker een derde is nu alumni van die Junior Company. Ja. En we hebben ondertussen ook alweer een eerste solisten... die in de Junior Company ooit zijn begonnen. Ja. Ik heb de laatste tijd veel Timothy van Pauken gezien. Ja. Die is bij jullie ook begonnen, zou ik maar zeggen. Precies, ja.
Ben je dan ook trots, extra trots, dat je denkt... hij komt helemaal goed terecht? Ja, natuurlijk zijn we trots. En ook hartstikke trotse docenten op school die hem hebben lesgegeven toen hij 13 en 14 was. En ja, dat is een hele weg. En ook precies zoals je het wil. Je wil heel graag dat je op die manier Nederlands talent kan opleiden. Ja. Je zegt Nederlands talent. Het valt op dat er steeds meer Nederlandse dansers ook bij de Junior Company komen. Heeft dat met de wereld te maken of heeft dat een reden? Nou, ik denk dat het dansvak is heel internationaal. Dat zie je ook terug bij ons in het Nationaal Ballet. Dat zie je ook terug in de Junior Company. Maar tegelijkertijd, met die mooie lijn van school, Junior Company... en helemaal door het gezelschap heen, hoop je natuurlijk... dat juist ook dat Nederlandse talent aan te trekken... en te kunnen zorgen dat zij bij ons kunnen dansen op dit prachtige niveau. En dat lukt vaak. Dat lukt zeker. Ja. Wat ga je maken dit seizoen? Samen met? Ik ga samen met Marco Gerrits voor de 3e keer aan de slag. En we mogen... Bekend van Ish, hè? Van de rolschaatsers, de hip-hop. Ja, met zijn eigen gezelschap, Ish Dance Collective. En we mogen Dorian, naar het boek van Oscar Wilde, Dorian Gray, gaan maken. Heel spannend. En muziek van? Nieuwe muziek, speciaal ontwikkeld door? Van Joey Raukens, geweldig Nederlands componist. Ik heb eerder een ballet gemaakt op muziek van Joey Raukens. Dat was bestaande muziek, In Transit heette dat. Maar Joey heeft nu voor dit avondvullende werk een compleet nieuwe compositie geschreven. Wil ik ook zien. Helemaal goed. Dankjewel, Ernst. Dank je. Oké. Ook bij de Nationale Opera wordt dat jonge talent gekoesterd en opgeleid. Rosemary Joshua, een sopraan met een indrukwekkende carrière... is nu hoofd van de Nationale Opera Studio. Okay, so we'll do ia, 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 ia. Ia, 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 ia. Ia, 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 ia. Can I just say one thing, Frederick? The incredible thing about this is, as soon as you give up control of weight, your jaw is not dropping. Rosemary, is this an opera studio or a yoga school? A bit of both, really. No, this is one of our typical work sessions where I'm trying to incorporate the body work and the vocal work at the same time. Is opera singing such a physical activity, besides the singing, obviously? It really is, yeah. I mean, our bodies are our case and our instrument, so we have to learn to work with it. The stamina that's required is enormous. You're on your feet all day and you're at the mercy of directors that are demanding different things. So you really do need to be very physically active, physically fit and prepared to be very flexible with your body. And besides this body flexibility, what is the focus of the opera studio? Well, basically the focus of the opera studio is to take a small group of young artists and give them an opportunity to develop into young professionals. They come with us to us straight from university or music schools, and it's a professional environment where they can work with expertise to bring them to a level that we can hopefully propel them onto the international stage. And as a teacher, you can be either strict and stern or caring and gentle. What is more your type? Well, a little bit of both. Yeah. I think it depends on what mood I'm in and how the students come into the studio. Yeah. But on the whole, I do have to find quite a balance because, you know, as you can imagine, this past week we've had a young Russian soprano and our young Ukrainian baritone. That's been quite a big stress. I've had to play mother a little bit this week and really take care of them emotionally. But on the whole, I'm very demanding, very, very strict, and I expect them to behave like professionals. And as a demanding teacher, when is a opera singer ready for the big stage? Oof, that's a very, very difficult question to answer. I think we have a long process. You know, opera is a huge process that we have to feel we trust the young artists. We have to see that they're able to take advice, opinions, a lot of critique, and work with it. Work with directors, work in a team, and still keep their own artistic integrity. It's touch and go, it's a gamble. We put young artists on the main stage, and sometimes it works, sometimes they're not ready, but that's something that we're doing as part of a studio, is to have a little bit of a gamble, to give them the opportunity to
exposed to the international world of opera. Also, in the next season, there'll be some roles for your students. Yes. What production are you looking forward mostly? Both the Operetta Land, we have quite a few young artists involved in this, and also Carmen, the opening title of the season. So we have a lot of our young singers, even the new ones, coming. So I think there are a lot of small roles that we've been lucky enough to cast the young studio with. Exciting. You've brought along with you today Eleonora Hu. We saw her as the winner of Aria, the TV competition. What makes her so special? I think Eleonora has a wonderful mixture of beautiful artistic flair, but also she's very honest and very open and direct. And it's something beautiful to work with because she's so raw and so vulnerable in many ways, yet she has a very, very strong artistic integrity. So she brings a lot to the studio and to the group because she's arrived very new. I think she's someone with a really wonderful artistic imagination and curiosity. She's going to sing for us together with Adam Brokala behind the piano. What are we going to hear? We're going to hear Meine Lippen, sie küssen so heiß. Ich weiß es selber nicht, warum man gleich von Liebe spricht, wenn man in meine Nähe ist, in meine Augen schaut und meine Hände küsst. Ich weiß es selber nicht, warum man von den Zauber spricht, der keiner widersteht, wenn mich sieht, wenn und mir vorübergeht. Doch wenn das rote Licht erglüht, zu mitternächtigem Stund, oder der Lauschen meinem Lied, dann wird mir knall der Grund. Meine Lippen, sie küssen so heiß, meine Glieder sind schmiegsam und weich. In den Sternen, da steht es geschrieben, du sollst küssen, du sollst lieben. Meine Füße, sie schweben dahin, meine Augen, sie locken und glühen. Und ich tanz wie im Rausch, den ich weiß. Meine Lippen, sie küssen so heiß. In meinen Adern drin, da rollt das Blut der Tänzerin. Na, meine schönes Mutti war das Tanzeskönigin in goldenen Alcazar. Sie war so wunderschön, ich hab sie oft in Traum gesehen. Schlug sie das Tambourin zum wilden Tanz, da sah man alle Augen glühen. Wie ist in mir aufs Neue erwacht, ich hab das gleich los. Ich tanz wie sie um Mitternacht und für das eine
Heerlijk, onvervalste operette. Adam Brocala achter de piano, Eleonora Hu, sopraan. Zongen heerlijke operetten van Frans Lehar. Ik zag een trotse Rosemary Joshua tevreden toekijken. Schitterend. Danseres en choreografe Milena Sidorova danst al meer dan 17 jaar bij het Nationaal Ballet. En is inmiddels ook als choreografe verbonden aan het gezelschap. Volgend seizoen gaat haar eerste grote stuk in wereldpremière onder de titel Requiem. De muziek is al bekend, het is van Mozart. Milena, ik praat Nederlands, jij praat Engels. Is dat oké? Ja, it's okay. Het is hele krachtige, stevige muziek. Is dat ook iets wat in de voorstelling gaat gebeuren? Gaat het over power? Yeah, that hope ik. Yeah, of course you can feel the power already just from this entrance. So this is something that, of course, I want to create as well. That it's complementary to the music, but the music by itself is already so powerful. Ja. Als je nou begint, heb je dan het hele stuk in je hoofd? Of ga je naar de studio toe en zegt dan, zo wil ik het gebeuren? Of kijk je veel naar de dansers? Hoe moet ik me dat voorstellen? It's a combination of everything. So I have a sort of a carcass in my head of what makes sense to me. And every time also I listen to the music that it's like a puzzle that's getting filled more and more. So I go into a studio with open mind, and most of what I create in the studio, especially the steps. But of course this has to fit the narrative that is already in my head. So then I'm flexible in a certain regard, but yeah. Ja. Maar je kijkt goed naar de persoonlijkheden van de dansers, volgens mij, hè? Yes, I hope to utilize all the abilities that the dancers have, and also their individual capacities. Of course, the Dutch National Ballet has some of the best dancers in the world. Ja, dus dat is heel fijn. Een ander vervelender punt is, je komt uit Kiev. Je zal ongetwijfeld dagelijks contact hebben met thuisfront. Heeft dat invloed, want het kan niet anders dat het je stemming enorm bepaalt. Heeft dat invloed ook op wat je nu maakt? Yeah, it's incredibly painful to see, and it does affect me in many ways. But also what I think Wordt je een stuk somberder, zwaarmoediger? It probably will be. You know, this. There is going to be modifications up until the point that we almost go on stage. So if I create something today, it will be different than what I create tomorrow, based on the environment and many factors. Ja. We zullen veel met je meeleven en sterkte met deze tijd en veel succes met de première. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dat is smullen, want wat is een operahuis of een balletgezelschap zonder klassiekers? En naast al die nieuwe producties zijn er natuurlijk ook de grote hits uit het repertoire. Vaak voorstellingen die de opera- en dansliefhebbers ook graag bezoeken. Of die wellicht ook een mooie eerste kennismaking kunnen zijn met een nieuw genre. En in het nieuwe seizoen van de Nationale Opera en Ballet valt er veel te beleven. De opera Carmen van Georges Bizet bijvoorbeeld, of Rusalka van Dvorak. En bij het Nationaal Ballet het Zwanemeer en Sleeping Beauty. En over Sleeping Beauty gesproken, het Nationale Ballet kust deze voorstelling weer tot leven. Het is een voorstelling van choreograaf Peter Wright, Sir Peter Wright, en ging in 1981 in wereldpremière bij het Nationaal Ballet. En Ted Bransen was toen een van de jonge dansers. Klopt dat, Ted? Dat klopt. Ik kreeg mijn contract ongeveer een maand voor de première.
Ik had mijn eindexamen nog niet gedaan, maar mocht al beginnen bij het Nationale Ballet. Het ging in juli 81 in première in het Holland Festival. En het was toen de allerduurste theaterproductie ooit in Nederland gemaakt. Die kostte meer dan 1 miljoen gulden. Daar werd ook heel veel over geschreven. Ruim 40 jaar later doen we die productie nog steeds. Dus dat was best wel een goede investering, denk ik. Is het belangrijk om ook de klassiekers steeds opnieuw te laten? Absoluut, dat is de basis van wat we doen. En zeker als je kijkt naar die grote klassieke balletten... dat is wat onze dansers elke dag trainen. Over de hele wereld trainen ze die klassieke techniek... die je daar op zijn allermoeilijkst en op zijn allerverfijnst uit ziet komen. Dus dat moet je doen. Dat is de basis van al het andere wat we doen. Weet je nog iets heel moeilijks wat je toen moest doen? Nou, de eerste helft van de serie mocht ik niet zo heel veel doen. Was ik alleen maar hofhouding. En dat viel mee. Kijk er een beetje verveeld bij. Nou, dat was niet... Nee, ik was helemaal niet vervelend. Want Sir Peter die maakte juist belangrijk... Iedereen op het toneel telt mee. En alles wat jij doet, ook al ben je alleen maar iemand die aan de zijkant staat... je hebt een verhaal te vertellen. En ik dacht ook de hele tijd, ze kijken toch naar mij. Ik bedoel, ze kijken helemaal niet naar die solisten. Ze kijken alleen maar naar wat ik hier aan het doen. Goeie instelling. Dus dat was een goeie. En later deed ik de bloemenwals. Toen had ik een partner. Ik was niet een van de grootste jongens. Ik had de langste meid van de groep. En op spitsen, met een pruik en een hoedje op... stond ze helemaal zo. En dat was niet de makkelijkste ervaring die ik ooit heb gehad op het toneel. Ja. Over veel mensen op het toneel. Bij Carmen zag ik echt, volgens mij, een paar honderd figuranten... Yeah, indeed, arena vullen. It's the wonderful production by Robert Carson. And you know, you said something about the classics and the masterpieces. What makes a masterpiece a masterpiece? And for opera, what is wonderful is a masterpiece, you can present it again and again from a new perspective and a perspective of today. So when you have a Carmen in the reading interpretation by Robert Carson, or the Rusalka at the end of the season in the Holland Festival by Philippe Stölzel, film director also, they will really, you know, connect the production with today. And what is the relevance of Carmen nowadays? Well, I mean, Carmen is the story of this fantastic femme fatale, Carmen. It will be Janai Bridges. People know her very well. Beautiful mezzo-soprano. It's the dream role of every mezzo-soprano, Carmen. And, well, Carmen, everybody has to be madly in love and attracted to Carmen. Carmen, she's an icon for freedom. I mean, she just wants to be independent. She wants to go her own way. She's only dependent on one thing, it's her own freedom. And she will also lose her life because of this in the end. So it's very tragic. And why are there so many people on stage? Because in the production by Robert Carson, it will be also a huge participation project. I think you have 200 figuranten also who will be part of it. So I really look forward to it. And you've taken the theme of this next season from the opera Carmen, Liberté. La Liberté with a question mark. So for us, we decided with my head of dramaturgy, Luc Joosten, to add a question mark because I think we all have been facing all these questions of freedom. Are we still free as a society? Are you free as an individual? That was related to the pandemic, of course. Then we had all those different movements being hyper-present in the world and with a big influence on what we are doing. Black Lives Matter, Me Too, and you name it. Now, there is war also having a huge, unfortunately, impact on freedom. And it's beautiful because over the whole season you can bring it in and ask the question. Wanneer is voor jullie zo'n seizoen eigenlijk geslaagd? Kijk je dan naar de kaartverkoop, Ted, of naar de recensies? Of... Beide wel een beetje, maar het is vooral als we zelf het idee hebben dat dansers echt de kansen hebben gekregen en genomen om op het topniveau te presteren. Dat je verrassingen hebt gehad bij de nieuwe creaties. Dat je de grote meesterwerken op een manier hebt gezien waar je hart van openspringt. Ja, al die dingen bij elkaar. Kijk, wij gaan volgend jaar ook weer op reis. We gaan weer het land veel meer in dan wat we de afgelopen 2 jaar hebben gedaan. We gaan weer naar het buitenland. Als dat allemaal goede successen heeft... Geen corona, geen epidemieën, geen pandemieën. Dat zou zo fijn zijn. Nee, maar al die dingen bij elkaar. En als je gewoon het gevoel hebt dat je met het gezelschap, met het huis... een stap verder bent gekomen. Een groter publiek hebt weten te bereiken. Nieuwe mensen hebt weten te interesseren. Maar ook
het publiek wat ons al heel lang steunt en wat heel vaak komt, dat je die opnieuw hebt kunnen inspireren met nieuwe dingen en ook met oude dingen. Ja, dat alles bij elkaar eigenlijk. Mhm. Sophie, voor jou wordt dit jouw derde seizoen. Voel je spanning? Yeah, always spanning. When we don't feel spanning anymore, I think we can change up. Yeah, absolutely. So always spanning. It's the third season. Of course, I hope we can present our seasons as initially planned. Yep. That would be beautiful. I hope the artists will be thriving. It's a beautiful company, NONB, to work for. Artists love to travel to Amsterdam and work at NONB. And I hope to, look at the auditorium and see all age groups represented, diverse audience also. That would give a really good feeling, yes. And we're doing it right. Ja. Fantastisch. We hebben er ontzettend zin in gekregen, al die voorstellingen. Wij waren onder de indruk, toch? Van wat we allemaal voorbij zagen komen. We hebben een druk jaar voor de boeg. Ja, hartstikke Goed zo. Dank jullie wel. Dank je wel, Ted. Dank je wel, you. Sophie. Thank you. Fijn dat jullie er waren. Oké. Het wordt een seizoen om likkebaardend naar uit te gaan kijken. Nationale Opera en Ballet bieden weer een waaier aan spannende, grootse en vernieuwende voorstellingen voor jong en oud. Dus ik zou zeggen, kom dat zien. Op naar een nieuw seizoen.